De rechtermuisknop gebruiken was al heel handig, maar is nog handiger geworden. Als ik met de rechtermuisknop klik op deze cel, verschijnt er aan de bovenkant een optie om iets in te typen en dat te zoeken. Bijvoorbeeld wissen. Dan zie ik allerlei mogelijkheden om te wissen. Bijvoorbeeld alleen de opmaak wissen. Klik ik met mijn rechtermuisknop op deze cel en typ ik kolom. Dan zie ik dat ik de kolombreedte kan aanpassen. Dat ik eventueel van de geselecteerde cel of cellen, als ik er meer geselecteerd heb, een grafiek kan maken. Maar ik kan ook de kolombreedte aanpassen aan de huidige geselecteerde cellen. Kortom, een superhandige nieuwe optie.